Ja, het is een familiebedrijf. En ja, we bestaan sinds 1888, wat ik samen met mijn zusjes en mijn ouders draai. En ik ben van mijn familie de 5e generatie in het bedrijf. Dat is heel bijzonder, denk ik wel. Het is er niet heel veel meer van. Maar Dob is de baas? Ik heb het bedrijf overgenomen in 2012, correct. Ja, we zijn de oudste zaak van de Scroons op het ogenblik. Van heid op heid, zei ze dan, hè, generatie. Ja. Ik ben de derde generatie. Dus ik ben met Jottersgoed begonnen en ja, de horen baas, maar hij dus, die ben met de huishoudman. Direct toen wij trouwden, was ik meteen in de zaak. Ik was zelfs hoogzwanger. Maar het is gewoon heel leuk in de winkel om dat te doen. En we helpen elkaar als gezin en dat is heel belangrijk. Want we hebben elkaar gewoon nodig. Ja. En zeker in deze dagen, liep het mij. Ik zeg altijd, in het kwade mag het nooit winnen van het goede. Dus ik noem het een macaroni-vier, want mensen schieten in de lach. En dat is mijn bedoeling ook. Want met lachen gaat je immuunsysteem omhoog. En stress en angst gaat het naar beneden. Dat doet het tegenovergestelde. Maar jij bent van het creatieve Ik hier, heb het denk ik. wel gemaakt, ja. Ik heb deze maken met Brena uithalen. De collagepop zit er nu op. En ben jij dan de styliste of hoe nemen ze dat in de zaak? Geen flauw idee. Ik zou het niet weten. Maar dit is dus ding wat ik helemaal met de hand maken heb. Ja. Daar heb ik 6 maanden aan gewerkt dit. Nou, de jongste dochter die loopt er vaak mee, die heeft hem vaak aan. En rondom de kerst dan loopt ze dus met het berenpak loopt ze dan door de winkelstraat heen. Verplicht? Of, Nee, dat vindt ze zelf. Wil ze zelf. En op zijn tong heeft hij nou. Dat kan een papegaai hangen. Ja, je moet er wat bedenken, hoor. Ja, zeker. Maar dat is ja, een hele ontwikkeling dus in die 50 jaar. Hè? Vroeger werd allemaal de jeugd dan als een zakcent en dan kost een bouwpakket. Maar ja, dat is dan een heel iets groepje die dat doen. En tegenwoordig is het allemaal, het zit achter de iPads, achter de computerspultjes. Hè? Dus dat is allemaal zo verloren. Is dat mij de broer als baas? Ja, mijn oudste broer is baas, ja. En gaat het goed? Gaat goed, ja. Ja. Ja? Want vroeger, toen we ik wel eens vervelend tegen elkaar, of net? Ja, af en toe. Dat hoort erbij ook. Er zitten 2 woningen boven. Mijn ouders wonen aan de linkerkant en mijn zoon aan de rechterkant boven de zaak. Dus er is altijd contact met de familie. Ja, klopt. En je eten en zaak keer of is dat... Niet altijd, maar meestal wel. Ik heb de zaak dus helemaal overgedaan aan de zon. Ik maak een zonsheidsreden, maar op het moment gaat het weer heel knap. Dus ik word 68 direct. Dus ik hoop dat we tot zondags hier nog volhouden in de winkel. Maar de drukke tijd dan bij Sauer Bek houden, dan merk je wel een dagje ouder worden. Zeker.